staan gou daar. Oké, je ziet wat ze kunnen. Dus dan die twee spannen wat nou die finale gaan deelnemen. Geen met die Maroons, niemand anders die als Wittefontein FC. Rangers. Span met die Blauwe Rangers. Wittefontein. Laat die kinders net zo staan bij jullie alsjeblieft. Laat die kinders net zo staan bij jullie. Zo heeft die eerste tournament aan het einde gekomen. Je kan zien is dit heel mooi georganiseerd. Dat is kijk, kleine kindertjes wat ook een opwachting maken. Oké, die crowd die achterkomen, ze respecteren net. Dat is nou gaan doen. Ons gaan nu naar die finale punt toe. Voor ons gaan naar die nationale item van Zuid-Afrika toe. Dan vragen ons moet onze hemelse vader en roep nou. Dat is hier.